Hey, dat is echt super mee, zie. Hey, we hebben een boomrood gehoord. Hey. En een wat? Die steen, hè? Ja, je moet het vergeten, wassen van. Hey. En hè? Dat is een thuis, hè? Het wordt er af. Ja? Jazeker. Is dat onkruid of niet? Dat is mooi, hè? Hebben die luien net gepand hier? Het ging even perfect met de bus. Ja, Wim? Ja. En nu weer. Ja, we zullen toch aan die snoeit. Dat is wel dik, niet hoor. Wim, hier. Ja, ja. Snoeit hebben, maar. Nee, pak je dat gek. Ik heb hem vast. Is hier nog achter, hè? Dus zeg je maar stoppen, hè? Stop. Hey, over de rood. Over naar de rood. Ja, daarom. En dat. Ja, dat past. Kijk maar, ja, dat ken ik. Ja? Ja, nu jong! Stop. Ja, stop, hier. Jongens, zeg dat af. Zeg het af. Het geen nut. Dat doe ik net niet. Het schiet eigenlijk op zich kopen, denk ik. Ja, en onderaan afzeggen en dan... Oh, zit wel al los, zussen. Ik denk met de steekschep heb ze hem zo droed. Ja, we zullen misschien een beetje losmaken. Nee, dan beginnen we met de steekschep, droedscheppen. Dan heb ze hem droed. Ene keer steken en dan heb ze hem droed, weet ik zeker. Wat die steekshop komt. Ja, die heeft Wim neven, of Chris neven de oranje zeil gelegd. Wat is aan doen? Ja, dat is een behoorlijke dikke... Is dit niet? Goed aan het zoeken nog maar. We liggen wel hier een starende fictie, ja. Chris alleen beter betaald. Ja, maar die zitten wel om veel spullen te maken. En die liggen met 20 maanden op het traject. Ja, dat klopt, joh. Dat is gezien, als die in dingen zit, dat is niet een tonde. Met 20 maanden. En ene zit om te bellen, wat ze moeten doen. Ja, laat maar liggen, Chris. Ja, gewoon mijn ogen af voor. Voor een piep, voor een laag. Ja, nou knalpiep. Kiezen. Maar ja. Ja, dat is wat je gaat zeggen. Dat is gewoon een rechtje pak. Dat zie je. Ja, dat is al mooi. Dat is afval hier van die jongens die in die neven wonen. Kom je kind, hè? Hop! En die shirt die klampt dan niet kapot. Ach, jongen. Maar dat moet niet natuurlijk. Dat is de bedoeling. Ik heb geen zitter dan nog nodig. Oh, nee, joh. Nee, kom jong. Nee, maar. Wel dit voor ons komen. Ja, kom maar, jong. Nee, ik nog niet. Ja, kom. Ja, vier. Ja, weet je nog, anders dan losmaken. Jongens, voorzichtig, want ik zet ik dadelijk op YouTube, dat weet ze dat. Hè. Taleb. Wat Abu Taleb? Op de Taleb. Kut! Oh jee.
kom. Ja, Chris, ik doe het nu. Doe die shop maar kapot. Ja, dat moet aan de kant van Chris moet zo nog even graven. Dat zit ook wel. Chris, de steel moet niet kapot, hè, jong. Aan de kant van waar Wim nu staat, daar moet ze ook graven, anders heeft je nut. Dan moest ook hier schuiven, nee, maar dat ging nog niet met die moeder. Je doet hem aan de vuurman, wat fixen ja, joh. Wacht, ik moet bellen. Oh god, hè. Alsjeblieft, zo lang filmen tot het rood is, hè, dat weet je dan. Zit het op, Wim, ja? Ja. Die biedt wel op oor. Kom hier. Bert staan. Bert, dan pakken we de auto. Nu heb ze misschien kans dat het lukt, ja. Of de heftruck. Nee, dat wordt niks. Niet zo wachten, jongen. Ja, toen de punt. Kijk, ik zo'n telefoon binnen. Wat is Seske? Kom! Seske. Ja, ik jullie aan één, als we één keer te sterk hebt, rood. Ja. Zit ik wel, dat moest ze rondom doen, joh. We pakken de heft. Nou, dat is nog hier de bus. Probeer nog één keer met de bus. Ja. Shoot echt zo de boven, dat klopt. Ja, wacht, wat nog Ja? Dan moet je even goed stropen, wacht even Chris. Ja. Ja, niet te halen hè. Rustig, je moet niet stoeken, je moet rustig rijden. Rustig rijden Chris, want dat zit zo vast meer. Rustig rijden, niet stoeken, niet stoeken. Ja, rijden we door. Dat gaat. Nu kent ze de strappaal eronder doen. Ja, dat is wel shit om, dat is weer erin. We hebben een keer, hè? Ja, maar nu kent er wel de strappaal. Go! Dat is fijn. Goed zo. Nou, Ruimte groot. Yes! Ja, hier is zo'n zit, jongen. jongen. Jongens, dat is even de buit zien, de trotse Dit van buit. die Canadese auto achterstaan. Ja, inderdaad, nee. Jongens, bedanken. Hè. Bedankt en tot ziens. Ik zal het nu even op YouTube gaan zetten. Dat is je brandjes op, ik